10 diferente trabalhos internos que estão lugar em corte na rua, pero o jaarverslag daarbij over die ketenpartners is aqui algum maneira volteirat que também está fazendo investigação riba caso na de família, começar dando conselho na corte riba caso e com a mester percurar de traga rapport para isaki. Sin embargo, o conselho não aqui houve viagem durante a lat e pensei mesmo ser tem boa comunicação com outro para o caso porta mais justo que possível. Ketenpartners, dan moet u denken aan de voogdijraad. En dan lopen we soms aan. De voogdijraad doet natuurlijk goed werk op het gebied van onderzoek naar familiezaken en kinderzaken. Maar die moeten ons ook adviseren. En als de voogdijraad een tijd lang geen psycholoog heeft, dan lopen wij aan tegen het feit dat de adviezen wat later komen. En daar moeten we goed overleg over hebben om dat zo goed mogelijk te laten lopen. Een positieve ontwikkeling in 2023 die ik graag wil noemen is het initiatief van de Arubaanse overheid om Plan Di Mayor op te stellen. Die outro ketenpartners de corte está Ministério Público, onde que aqui tem cambio na grande de book de lei de procedura penal, que queda uso em diferentes casos de índole aqui. Pero em 2023, essa aqui queda para fazer preparação, onde a maioria de pessoas que está atendendo o caso penal, que está em corte, mester sa de cambio. Sin embargo, essa aqui é processo para corte e não está fácil. Bij belastingzaken is dat nu gedaan en er wordt ook over strafzaken gedacht. Maar de wetgeving in Aruba is nog niet zo dat wij op burgerlijke zaken en EJ-zaken digitaal mogen indienen. Je moet fysiek, dus papier, hier indienen met zegels, etc. Zolang dat blijft, kun je eigenlijk niet digitaal gaan indienen. Waar we tegenaan liepen in 2023 is dat we dubbele werkprocessen hebben en dat gaat mis. Vandaar dat we dat tijdelijk in de ijskast hebben gezet, dat digitale. We hebben wel de ervaring en de middelen, maar we zijn teruggegaan weer naar het oude systeem, het huidige systeem van papieren indiening. Sin embargo, outro problema que tinta que a lei de Aruba não te permite entregar burgerlijke zaken e zaken que porque da entregar digitalmente. E caso não aqui mesmo queda entregar personalmente riba papel que sustampia na corte. Segundo o presidente da Corte Comum de Justiça, Jacques Keltiens, dan tem que a situação aqui que da Corte, de por um instante, não por baixo digital. We hebben dit jaar een nieuw wetboek van strafvorderingen gekregen, wat best wel een grote verandering was in het behandelen van strafzaken. Maar in 2023 heeft dat geleid tot voorbereidingen. En die waren heel intensief. Daar waren eigenlijk bijna alle strafmensen bij ons echt bij betrokken. Je moet andere processen bedenken, andere modellen. In de voorlopige hechtenis verandert te veel. Misschien zegt de persrecht, dat mevrouw Angela er straks ook nog iets over. Maar ook het spreekrecht voor slachtoffers. Dus daar is goed over nagedacht. In 2024, april, jongstleden is dat ingevoerd. En de jongste ervaring is dat het loopt. Ja, we lopen tegen dingen aan die niet goed bedacht zijn of die nog opgelost moeten worden. Maar door de hele goede voorbereiding van iedereen, wetgever, OM, rechtspraak, is het daar ook gekomen dat we gewoon beter werk kunnen leveren voor de toekomst.